Het is een prachtige dag, deze eerste dag van het IPCO in Aruba. Wij zijn als delegatie gisteren al begonnen met werkbezoeken, zowel aan de gouverneur als aan het kabinet. Maar ook hebben we bedrijven bezocht, zoals Mr. Green en cybersecurity bedrijven. We hebben 2 jonge mensen gesproken over hun start-up. En dat een bron van inspiratie en ambitie, dat proefde ik vooral. En wat mijzelf betreft, ik ben al heel vaak in Aruba geweest. Het begon allemaal met een stage op Curaçao in de advocatuur. En ik heb een aantal jaren voordat ik lid werd van de Eerste Kamer, was ik president van de Integrity Chamber in Sint Maarten. Dus ik mag graag deze kant op komen. Deze bezoeken zijn heel belangrijk. Het geeft inzicht in hoe er gewerkt wordt, in het bijzonder nu in Aruba. En dat is goed om dat van elkaar te begrijpen, dat te zien. En daarvan te leren. Want ik heb ook wel gemerkt dat we eigenlijk tegen heel veel dezelfde problemen aanlopen als land. En dan noem ik als voorbeeld de energietransitie. Zowel in Nederland, maar ook in Aruba lopen we tegen het feit aan dat het energienet vol is. Dat verstevigd moet worden. Tegelijkertijd is er een tekort aan mensen om al dat werk te verzetten. Dus dat schept een band. En het is gewoon goed om van elkaar te zien hoe iedereen daartegen aankijkt. Hoe dat opgepakt wordt. En om vooral ook van elkaar te leren. Een hele goede sessie. Minister-president Eeman heeft ons met open armen ontvangen. En ik heb de indruk dat hij heel openhartig sprak. Ik proefde ook daar heel veel ambitie. Dat gaf zeg maar voor de toekomst van ons koninkrijk een heel positief gevoel bij mij. Nou, laat ik in ieder geval vertellen wat mijn eigen observatie vandaag bracht. Namelijk dat wat er staat zeg maar, dat er allemaal heel goed uitziet. En ik heb veel medewerkers gesproken en ja, die bruisen van energie, die weten wat voor belangrijk werk ze aan het doen zijn. En dat is de basis zeg maar, voor elke organisatie. Nou, allereerst, het is natuurlijk een heel belangrijk bedrijvigheid geweest voor Aruba. Die in 2012 is gestopt, die bedrijvigheid. En het is een terrein wat enorm groot is als je het op het totaal bekijkt van de omvang van Aruba. Op dit moment kan het niet meer gebruikt worden waarvoor het ooit gebruikt is. Behoudensopslag, zo heb ik begrepen. En het is dus belangrijk dat, en zo heb ik ook de regering begrepen, dat zij nu gaan onderzoeken wat er voor de toekomst voor mogelijkheden zijn om dat terrein optimaal te gebruiken. Het is een heel groot gebied, het beslaat een groot gebied in Aruba. En het is belangrijk dat er onderzocht wordt wat de mogelijkheden zijn. En daarmee moet je ook in acht nemen geopolitieke ontwikkelingen. In Suriname is nu ook weer, is ook olie gevonden. Dat biedt misschien ook weer een ander perspectief. Maar dat is aan Aruba om dat goed uit te zoeken en dan beslissingen daarover te nemen. Allereerst, Aruba is mans genoeg om beslissingen te nemen die goed zijn voor Aruba. Dat vooropgesteld. Maar nogmaals, het is echt een groot gebied. On-island hier. Het heeft altijd heel veel impact gehad. En veel betekend voor Aruba. De bedrijvigheid die er was. En het is echt belangrijk om gewoon met inachtneming van alle aspecten, en die zien zowel op diversificatie van de economie, maar ook de geopolitieke omstandigheden, om een goede beslissing te nemen van hoe het terrein goed gebruikt kan worden. En ik kan ook niet in die glazen bol kijken, maar ik heb er alle vertrouwen in dat hier in Aruba daar heel goed over na wordt gedacht. En ik heb al heel veel mensen gesproken en ik weet dat er heel goed over na wordt gedacht.